Ik ga hier een hele grote kruksleutel. Zet ik erop en dan kan ik hem ronddraaien. Zodat ik draai, ga via de kabels die hierin zitten en daar hang je de gewichten aan en dan komen de gewichten naar omheen. Dit oerwerk slaat op het hele oeren, dat is deze kant, en het jelle oeren op die kant. Op het hele oeren slaat hij de aantal slagen van het desbetreffende oeren. Dus straks bij 12 oeren zal hij 12 keer slaan op het hele oeren. Maar vooralgaand aan 11 tolven zal hij op 11 tolven ook 12 keer slaan. Op de jelle oeren hij die klank. Je hebt dus echt een klankverschil. En de zwiere klank is voor de hele oren en de wat lichtere klank is voor het jelle oren. Zo'n de leeuwarders dat witte, zwier is hele oren en licht is heel oren? Eigenlijk jaren ze dat, tenminste diegenen die het op geluidsafstand winnen van het oer, zo'n het wel weten maken. Heeft hij wel eens verslipt? Ik heb me wel eens verslipt. En daar te laat week erheen in. En toen sting de klok stil? Toen stond de klok stil, ja, en dan krijg je, vooral joten daar met de moderne technieken, krijg je mailtjes binnen en je krijgt telefoontjes en berichtjes binnen van ja, hij steelt je, er is wat aan. Het kan nou bij zondagen zakje, dus ik ga nou bij zondagen de tijd, dus ik kan nou bij zondagen kan ik het oerwerk opwinnen. Alsjeblieft. Goeie. Nou, dat je hem tas, joh. Ik vind dat je maar een beetje aandacht heeft van Erik Jan Kooijman. Medaille won juster, het is haast een hele Fries. Zijn harde man ben je moois. Dus een beetje meer aandacht heeft die jongen wel verdienen. Want hij heeft toch hele goede tierdeels hebben. Dat je wel even kritiek leveren hier. Ja, nou nee, het is net kritiek, het is even een aandachtspunt. Zo. Want wat wie ook grote bezwier, wie er net genoeg ronddenken voor? Nou, vanmorgen ik net, dan Jarret Bergsma weer op de radio. Nou, die was juist er ook al voor, dan had hij het woon natuurlijk en die had ik heel best erin. Maar nummer 2 mag ik net 40, nou. Ben je al een reetrietleefhebber? Ja. En je hoeft een blokje te fietsen? Ja, mooi waar, hè? Dus dan geven we ervoor. Ja, en hier hebben we deze keer net, hè? Nee, maar ja, dan doen we het maar de helft 81 op de fiets. Ken ik, hè? Dat is zo. Maar jou hebt dus de 100 dagen voor het reetrieten zitten? Nou, je eerste begon, hè? Dus dat komt die woord nog snijden. Nou ja, en dan show we wel weer. En maakt het jou dan ook nog wat uit dat Sven Kramer net mooi doet? Nou, die hier net woon, de beste 2 die we in juist er 1 en 2. En hier Sven Kramer net bij zit. Dat net van niks aan zijn, hè? Hij heeft het van die hier net echt. Ja, je denkt dat dat de reden is? Ja. Ja, hij wil winnen natuurlijk en die kon zie je er ook net in. Van hem. Dat had hij wil winnen. Hij zei het al van ik wist al heel lang dat ik net mooi was hoor. Maar Sven die had dus in de gaten alleen het eerste plak dat telt? Ja, en dat is in 5 kilometer en de parachute, de
ploegenachtervolging. Daar kan hij de prijzen op winnen. Nou, daar zet hij op in, dat is prima. Maar Sven zei het nummer 1, dat is het enige plakje, daar gaat het om. Ja. Maar wij als omroep moeten meer om denken over de nummer 2. Je bent voor heel Friesland. Dus. Maar goed dat jou daar even onder herinnert. Ja, ik zie hem hier staan. Dus, ik denk nou, ik ze even ontspreken. Dan heb ik weer een kans. Maar ja, nou zet hij mij erop. Dat was nog net de bedoeling. Ja, zo werkt het dan.